voelt een beetje... Ik hoop niet dat het is zoals Rio tijdens de Spelen. Waar we alles op het laatste moment... Maar ik weet niet of we zenuwachtig moeten zijn, maar je bent wel echt een stad in opbouw. Ja, dus Rio niet, hè. Dus alle toiletten werken. Dus, ja. De binnenstad van Ljouwert is van sneudemiddag 4 uur rond 12 uur nachts een onneembare vesting voor auto's en vrachtauto's. Wil je met de auto komen, dan kan je op Verskatenplakken boeten het centrum je voertuig kwijt. Van het parkeerplak bij het WTC Expo rieden bussen naar het centrum. Arriva en de NS zetten het volslijne weekend extra en langere treinen in. Die opening is op 3 plakken in de stad. Het grootste spektakel vindt plak op het Oudehuis de Kerkhof. Bij de Oudehuis wordt nog het werken. Er worden posters plakt, Ober krijgt een skimmaakbeurt en gruttebaas Tjeerd van Beckham maakt het nog een roentje. En waar hebben we daar? Van die PR-toestand van de Friese culturele haardstad, die belden me of ik dat woe. Ja, ik zei, dit is gewoon een aardige man. Gewoon een aardige man? Ja, kijk, moet ik jou zo betalen daarvoor? Nee, ik vind het leuk om stad in opbouw, want dat zie je hier echt. En iedereen is er klaar voor. En ik dacht, ja, ik kan een betere ambassadeur wensen dan Foppe. Dus we hebben een heel mooi rondje door de stad heen gemaakt. En gezien wat er allemaal te beleven valt. En, ik vind het spannend eigenlijk. Wel leuk, toch? Ja, dat is leuk. Ja. Een van de orenplakken dat snel spektakel is het Cylon. Daar lieken ze er wel kleer voor. De toren is klaar, de voorstelling staat eigenlijk is gereed. We zijn de laatste afstellingen van licht en geluid aan het doen. We zien dit is de toren, de Oldenhoven. Dan de rechter, de hele... ik wil niet alle geheimen prijsgeven. Hier is een route voor Nienke Laverman. Maar we zijn klaar voor een laatste doorloop vanavond. 2 laatste doorlopen vanavond. En bij die trogren gaat het om een soort meesken. 150 man in de toren, 200 man op het plein. Een fanfare op het dak, het NNO in het Fries Museum en een drummer in de toren. Intussen wordt er op het provinciehuis een grote letter Y geïnstalleerd. Als onderdeel van Land van Taal verschijnt de zin in het Hertjoert in de stad op verschillende gebouwen. De tweede grote locatie snijden is het Gouverneursplein. Daar klinkt Joert al de muziek van Nienke Laverman. Alles wordt u testen. Ja, vooral. Dat vooral. En de balans goed krijgen. Dat het klopt. Zoals de compositie gemaakt is. En dat onder andere ook de componist tevreden is. En zijn loodstest is nog net zo eenvoudig, maar al dat bouwverkeer dat maar over het plein heen spaant. Dus de hele tijd wachten tot het weer stil wordt. Dan weer een beetje gas kunnen geven. En je kunt het zien, als er een vrachtauto voor staat, hoor ik dus helemaal niks meer. Dat is lastig, klopt. Ja. Lees je een beetje op schema? Hier wel, ja. Ik weet niet hoe het op de andere pleinen is. Ik ga er vanuit van wel, maar ja, hier zijn wij lekker op schema. Ja. Het mag duidelijk wezen. Ljouwert liekt de kleer voor. Toch? Het komt wel kleer. Ja. Het komt wel kleer. Ja. Het Gedon. Het Gedon. Ja, het Gedon. Het Gedon.